voor onze minister, mevrouw Hooijboer. Hartelijk welkom, mevrouw. Welkom voor alle artiesten, 30 artiesten die vanavond hun gevoelens aan de muur op wat voor manier dan ook kenbaar maken over de relatie binnen het Koninkrijk. Maar voordat we beginnen wil ik uw aandacht vragen voor het volkslied van Aruba, wat gezongen wordt door Agathe van Vliet. Aruba, patria precia, nos cuna venera, chiquitis tempo porta, pirros y respecta, o Aruba, dushitera, nos arranca nos silva, nos amor pavota sina grandi, continuada pacible, continuada pacible, bo playa nanta admira, cum palma tu dona, Espiro vive danza, orgullo di nosotros, o Aruba, dushitera, nos barranca cima, nos amor pavota sina grandi, continuada pacible, continuada pacible. Grandeza vivo fe brota su gran cordialidad. Dios por guía conserva su amor para libertad. O Aruba, dushitera, nos arranca encima, nos amor pavota sina grandi, continuada pacible, continuada pacible. Dank u wel, Agathe. Dames en heren, ik wil nu het woord geven aan de minister Hooijboer. Noite como presidente. Mi nota vai falar muito largo, heel kort, in 2 minuutjes. I want to welcome you to this wonderful exposition. I want to first congratulate Jan Eefja, I don't know where she went, but congratulations for this wonderful exposition that contributes once more again to our celebration of 25 years Staatsspark, which we have been celebrating since the beginning of the year. And this is a wonderful exposition that once again showcases the talent that we have on this island. 30 artists coming in unity to express in their words, through their art, what the relationship within the Kingdom of the Netherlands means to them. And just today, we are having our Small Business Week, and this entire week. Today and Friday, we had a special session dedicated to creative economies and creative industries. And we spoke to a number of different artists that, not just artists that have done this sort of as a hobby, but really this is their career and their profession. And it is clear that the passion and the talent and the dedication of our artists towards a number of different themes. This is one of them, but in a number of different very important themes in our society that are brought to the forefront through our artists. And this is something that is extremely important because, as we said in Washington when we had the chance to bring a number of artists, 10 artists, that also talked about the relationship within the kingdom
and that was entitled Microcosm, that art can express a number of things that words cannot. And again, we see this tonight. So, congratulations, really fetch up for this wonderful exposition, and I hope that everybody enjoys it very much. Thank you very much. And officially declare this exposition open. Dames en heren, nog 1 minuut van uw aandacht. Er loopt hier ook iemand rond met een hele mooie sjaal. De meeste kunsten en schilderijen en kunstwerken die heeft u herkend, maar er loopt hier ook een charmante jonge dame rond met een silk. En dat maakt ook deel uit van de expositie. Dus als u zegt van dat is iets voor mij, dan mag u ook naar het kaartje kijken en naar de prijs die erop staat. Vele artiesten, dankjewel, dankjewel. Vele artiesten hebben iets weergegeven van hun gevoelens. En hoe je het ook bekijkt, hoe je er ook over denkt, alles draait om wat vind jij ervan, wat wil jij ervan maken. En alles draait om het nemen van eigen verantwoordelijkheid en vanuit die verantwoordelijkheid ook zelf open te staan voor relaties. En open te staan voor de relaties binnen het koninkrijk. Dat heeft met ons als individuele mensen te maken. En het is ook zo makkelijk om naar boven te kijken, naar politiek verantwoordelijke mensen. Maar uiteindelijk bepalen u en ik de relaties met elkaar. Vanuit die eigen verantwoordelijkheid. En dat vindt u in een heleboel schilderijen terug. Of het nou is een vliegendoder of een muggendoder die muggendood die ze vol hebben gezogen. Of het zijn de beschermers van de cultuur die in de gouden koets zitten en getrokken worden door de ministers, de mannelijke ministers dan. Of het is een Hollandse kaas met een divi, maar alles heeft te maken met u en mij. Hoe wij er tegenaan kijken. En ik wil dat u er vanavond zo naar kijkt. En daarom ben ik blij met uw komst. Dank u wel dat u er was. En ik wens u nog een hele fijne avond. En komt u nog eens terug. Dank u wel voor uw aandacht.